Pipe Repair Blowout. Van waar komt het? Outlaw Racing. Hey crosser. Hello everyone, welcome back to the channel and thank you for watching these videos. We're back with brand new content and more motivated than ever to reach our 10,000 subscriber goal. So please like the video, hit the bell and subscribe as it would mean so much for me, Redwire Custom Shop and the channels. Today we're doing something I actually didn't know existed, but also will be more known in the Enduro or motocross world. Deukske. Deukske. Dat is wel echt Deukske. een heel kleine deukje. Ja, we kunnen het nog steeds testen. Hè. Ja, maar het gaat ik zou precies aan de stroom al afkomen. Daarvoor is het gemaakt. Alsjeblieft. Yasuni C30. Maar voor die demper af te dingen ze, of wat? Ja, dat is toch gewoon wat. Waar gaat die achter grijpen? Ja, als je hier een schans maakt, een 3D geprint stukje schans, kun je hem zo, dat hij niet zo trekt, maar zo. Of je zaagt gewoon even die uitlaatbocht eraf. Ja, nou, nee, dat gaan we niet doen, hè. De steel is altijd het smalste, hè. Dus. So these two plates actually allows you to seal off the exhaust before putting it under 3 bar pressure. Deze ja, is obviously de kant van de tailpipe. Demper. Tailpipe. Demper, ja, inderdaad. Voor de gewone uitlaatjes. Mooi gecorrigeerd, jongens. Goeie constructie. Als je kunt zien, de uitlaat is dan 2 punten mooi afgesloten. Hopen. Dan gaan we ze nu zonder druk zetten. Hè. Zeg maar als er 3 bar op staat. Hè. Ja? We gaan eerst de deukjes eens laten zien. De grote deukjes hier doen. Hè. Ja, hier zitten kleine deukjes in. Hier al een iets grotere. Hier ook in de bocht een paar deukjes. En die gaan we er nu allemaal uithalen. Hier zit er ook nog een grote. Hier zit er nog een grote. En voor de rest is er goed. Oké, we gaan eraan beginnen. Hè. Voilà. While heating up the metal, the 3 bar pressure should form the exhaust back to its original shape. Just pay attention to the pressure buildup after heating for more than 5 minutes. Pak jij de dingen in, de lucht, gaan we die eraf laten. Er zit nu 1,5 bar op. Oké, is goed. What do you think? Did it work out nicely? Or do you also think it has minor to no effect on small dents? I'm convinced it was pure for testing purpose, and we might use this again on bigger dents when they come by in the future. So for now, that's it for this video. I'll be revisiting my own Aerox again soon to see if it still starts after, a few months of just doing nothing. I'm also negotiating with a manufacturer to get me hooked up with a complete new engine, but that's for future thoughts. So, thank you all for watching the video, subscribing and liking. Stay safe out there. Thank you. See you next time.